Lemon TV wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn, Klaver, Kortwijk. Dick, allereerst gefeliciteerd met de overwinning. Super belangrijk. Ik denk dat je heel blij bent, maar kan het ook zijn dat je in de rust een beetje pist bent geweest? Ja, dat ben ik zeker. Moeizame eerste helft, afstanden te groot, gezapig Emmen gezien, niet in duel. Het leek alsof Fortuna meer doordrongen was van de importantie van de wedstrijd dan dat wij dat waren. Dus daar heb ik ze in de rust wel op aangesproken. Ik ben niet helemaal uit de band gesprongen, maar wel geprobeerd om ook op tactisch gebied nog wat aan te geven. Ja, klopt het dat jullie op 5 man verdediging hebben getraind? Ja. En ze speelden met 4 achterin. Ja. Was dat het moeilijkste om te schakelen? Jij bent vanaf de zijkant, maar voor de spelers die in het veld stonden? Nee, dat leek misschien wel zo en misschien is het ook zo gebleken. Moet ik ze nog vragen. Alleen het spelen tegen 4 zijn we wel gewend, dus dat zou niet zo moeilijk moeten zijn. Alleen ik vond dat het energielevel leek niet op orde. En dat kan zitten in afstanden, dat je net niet in duel kunt komen. Maar het kan ook bij jezelf zitten. Als je het vergelijkt met de eerste helft, zie je de tweede helft zie je een heel ander team. Zie je een team die echt wil werken voor elkaar. Vol in de aanval, goed druk zetten, verdedigend ook bijna niks weggegeven. Behalve het einde, ja, wat spannend. Ja, maar dat weet je, dat ze met 4, 5 lange jongens gaan komen en je weet dat hun lange bal spelen, daar houden ze van. En ja, daar weet je gewoon dat gaat gebeuren en dan is het gewoon, moet je gewoon zorgen dat je gaat overleven. Ten koste van alles gewoon de punten hier houden. Kom daar ook de vechtenmentaliteit naar voren in de laatste slotminuten? Ja, dat zeg je wel. Ja, ik was overal, ik had kramp, ik had alles, maar ik dacht één ding van, ik moet doorgaan. Wat ik in mijn hoofd had, ik kan het team niet in de steek laten. Dat is onmogelijk. En ik denk dat de wissel van Jaffa heel goed was, want die kwam er goed in. De Leeuw. Dat is belangrijk bij de 1-0, of 1-1 ook. Ja, zet het op, zakt uit, dat wat je wilt. Uitzakken, de spits, diepte met Lorenzo die een geweldige voorzet geeft. En De Leeuw, lopende man. Ja, prachtige goal. En de tweede moet je dan ook eigenlijk gelijk noemen. Dat was ook een vleugje van echt een briljante actie. Echt een beetje vuurmoment, hè? Tegen Feyenoord, nou ja, bijna hetzelfde. Ja, nee, dus ik vond dat we het eind van die tweede helft ook wel weer wegzakten. Maar ja, weet je, deze overwinning is zo belangrijk. En dus sta ik hier met een hartstikke blij gevoel. Ik denk dat we heel veel moeite hadden om de ruimtes te vinden om door te komen. Met name aan mijn kant. Daar zag je echt dat er kwam bijna niks. En ja, dat is eigenlijk ook wel frustrerend. Want als je de tweede helft kijkt, dan zie je wel dat er heel veel mogelijk is. Het kan wel. Ja, het kan wel. Ik denk dat we daaraan moeten werken. Ik denk dat we bepaalde looplijnen, dat ik hoog af en toe laag en wat sneller, de baltempo wat sneller. Dan denk ik wel dat we moeten komen. Maar in ieder geval weten we wel dat we het kunnen en dat we de tweede helft vast moeten houden. Het was ook, bij momenten was het ook nog niet goed. Dat moeten we ook weten. Dus ja, we hebben genoeg. Zij loeren daar natuurlijk op Fortuna, op de counters. Ja, hun loeren op onze fouten met die 2 snelle goede spitsen daarvoor in. Dan weet je dat je een fout die wordt echt keihard gestraft. Dat heb je gezien in de eerste helft. Kijk, aan het einde, ja, je krijgt nog kansen tegen en het kan nog 2-2 worden. Had je nog een beetje dat gevoel van, laat het me alsjeblieft niet weer vallen? Ja, bij ons weet je nooit, hè. Het is een prachtig beroep, trainer van FCM. Alleen je wordt iedere wedstrijd toch wel minimaal een jaartje ouder. Saai wedstrijd hebben we dan niet. Nee, en dat is voor een direct betrokkenen wel eens goed om echt rustig op de bank te kunnen zitten. Ja, dat was vandaag niet zo. En dan zit het in het leven soms mee en soms tegen. En vandaag staat het mee en tegen Feyenoord staat het tegen. Vond je maar dat je hem daarvoor al wellicht had kunnen afmaken. Arias zelf die kreeg nog een hele goede kans. De Leeuw nog. Ja, Glenn Bijl die nog een vrije schietkans had. Ja. Ja, dus dan moeten we absoluut klinischer zijn. Want dan had je rustig op de bank kunnen zitten. Ja, als het verschil 2 is, weet je dat die wedstrijd naar je toe komt. En dat gebeurde niet. En ik denk dat zij in die 6 minuten blessuretijd nog echt 3 kansen kregen. Dus het had ook verkeerd af kunnen lopen. Alleen ja, gelukkig staat het nu mee. FCM TV wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn, Klaver, Kortwijk.